Hi, ik ben Tom Lassing. Ik ga samen met Sietske de Boer praten over de oorlog in Oekraïne. Sietske is weer in Nederland en we gaan het met name hebben over de glasvezel drones, de fiber optics drones, want dat is eigenlijk een game changer in de oorlog aan het worden. En daar moet toch wel wat aan gebeuren om dat niet te negatieve voor Oekraïne te laten worden. Sietske, welkom thuis. Ja, hoi. Een paar dagen thuis. Vorige week weer thuisgekomen. Lange reis, 12 uur bij de grens. Dus ja, Oké, hartstikke ja. mooi. Hey, jij was in Oekraïne en nou zijn die glasvezeldrones zijn met name natuurlijk die Russische, want Oekraïne heeft ze ook. Maar die Mhm. Russische glasvezeldrones die zijn een probleem. Kan je uitleggen wat het probleem precies is? Ja, de glasvezeldrones, daar hebben de Russen echt een voorsprong in. Die zijn toch wat minder serieus genomen, denk ik, door de Oekraïners in het begin. En die glasvezeldrones, die kun je niet detecteren en je kunt ze ook niet jammen. Dus bij een normale drone gaat de besturing via radiogolven. Dat betekent dat je die en door jammen kunt onderbreken, die radiogolven. Maar je kunt ook, omdat ze dus ja, signalen uitsturen, kun je ook zeg maar zien waar de piloot zit. Dus, en je kunt ook horen of zien dat de drone eraan komt met een scanner, zeg maar. En met de glasvezeldrones kan dat niet, omdat de besturing dus door een heel dun draadje glasvezel gaat. En in het begin, toen de Russen ermee begonnen, toen hadden ze de glasvezelspoel op de grond. Ja, en toen ging het vaak mis met die glasvezeldrones, omdat de draad in de knoop kwam en weet ik wat. En daardoor is het misschien wat minder serieus genomen. Maar op een bepaald moment hebben ze bedacht, we hangen die spoel onderaan de drone, zodat je steeds een nieuw stukje vezel krijgt. En de kans dat die verstrikt raakt in de bomen en zo en knapt de draad, die wordt daardoor veel minder groot. In het begin vlogen ze 10, 15 kilometer met die drones, maar inmiddels hebben ze daar al zulke joekels aan hangen dat de Russen echt 30, 40 kilometer met die drones vliegen. En ja, de Oekraïners die hebben hier echt een achterstand mee. En die hebben er geen goede verweer tegen, zeg maar. Dus het is echt wel een ravage op dit moment aan het front. Ja, ja, ik weet in ieder geval dat Oekraïne ze ook heeft, maar het is Mhm. ongelooflijk dat zo'n spoel 40 kilometer lang kan zijn. Ik heb Ja, foto's en video's gezien van bossen die eigenlijk als een spinnenweb ja. omgeven worden vanwege al die draden die er Mhm. zijn. Vogels die maken tegenwoordig nesten van dat soort Ja, overgebleven draden. Het is echt gigantisch hoeveel kilometer aan ja, glasvezeldraden er dus nu door het landschap van Oekraïne loopt. ja. En ja, er is eigenlijk maar één manier om tegen te houden, begrepen. Ja, kijk, je kunt, ja, eigenlijk zijn er drie manieren. Het beste is preventief. Dus dan moet je de piloot met nou ja, vooral de apparatuur opsporen. En het dus van tevoren aanvallen, zodat je de apparatuur verstoort, dat die dingen niet kunnen opstijgen. Je kunt er ook voor zorgen dat je zo weinig mogelijk wordt blootgesteld. Nou ja, dat kun je doen door netten op te hangen, maar ook voor te zorgen dat bijvoorbeeld dat je quadbikes hebt. Nu kun je heel vaak met de pick-up niet ver komen, omdat je bossen nodig hebt om een beetje beschermd te blijven. Nou, dan kunnen die pick-ups niet komen. En dan kun je met quadbikes bijvoorbeeld voor zorgen dat mensen toch wat sneller bij de trenches komen, zodat ze minder lang worden blootgesteld. En de laatste linie van defense van verdediging zijn de shotguns. Dat zijn de hagelgeweren, daar hebben ze speciale cartridges voor. En ja, dat is dan de laatste optie, zeg maar. En dan moet je ervoor zorgen dat je een goed geweer hebt, want je hebt maar één kans dan. Want als je niet wegloopt en je wacht hem af met je shotgun, dan is dat ook je enige kans, zeg maar. Dus dat is dan wel heel erg belangrijk. Lang niet iedereen heeft een geweer of een goed geweer. Dus daar is ook nog heel veel aan te doen. Ja, het is met name natuurlijk die shotgun, want de rest, daar kunnen die soldaten op de grond weinig aan doen. Hè. Ik Mhm. bedoel, je bent afhankelijk van andere eenheden om Klopt. preventief te schieten of Ja, andere eenheden die de netten hangen. Maar die ja. shotgun, dat is dan het enige. En ja, betekent dat je een extra wapen met je mee moet nemen, dat je die altijd gereed moet houden. Want het Mhm. vervelende is, Ja. die glasvezeldrones, die staan vaak op de grond.
En die Ja, komen pas in actie als die iets in de omgeving horen. En dat maakt het dat zo verrast kan worden, want dat ding kan daar dus al een tijdje staan. klopt. En ineens gaat hij aan. En ja, Ja. dat is schrikwekkend. Ja, ja, het wordt beide manieren worden gebruikt. Hè. Ze worden gewoon erop afgevlogen. Ik ben vorige week of de week hiervoor hebben we een rondje bij de velden weer langs gemaakt. En omdat we nu ook een campagne hebben specifiek voor de verdediging tegen glasvezeldrones. Dus echt goed geïnformeerd van hoe is jullie situatie. Nou, de situatie verschilt wel per eenheid. Ik sprak met een eenheid die zit bij Kharkiv. Die zegt, ja, we hebben hier een specialistisch glasvezelteam tegenover ons zitten van de Russen. Het zijn ja, gespecialiseerde piloten. Ze vliegen echt 30, 40 kilometer. En wij kunnen nog wel bij de posities komen, zegt hij. Dat is voor ons het probleem nog niet. Maar als we er zitten, en dat is dus ook onder de grond, die posities. Dus we zitten op zich ook beschermd. Hij zegt van ja, ze gaat de eerste gaat tegen een gebarricadeerde deur aan. Zorgt er al voor dat er een opening komt. Dan komt de tweede eraan, dan komt de derde eraan. En met de derde drone is gewoon de positie opgeblazen. En dan ben je 4 man kwijt. Dan zeggen we ja, vorige week 5 posities verloren. En dus die heeft dat probleem. Een ander die zit meer in een bosrijk gebied. En die zegt, ja, voor ons zou Quadbikes bijvoorbeeld echt helpen. Dat we sneller naar de posities toe kunnen. Omdat we nu 16 kilometer moeten lopen. Moet je je voorstellen, vroeger liepen ze 2 kilometer naar een positie toe. Dan werden ze daar afgezet. Hij zegt, dat is gewoon al niet meer te doen. Omdat die pick-ups allemaal onder vuur komen. Dus we zetten de soldaten nu 16 kilometer voor de positie zetten ze af. En dan moeten ze 16 kilometer lopen. Dan ben je 5 uur bezig. Dus al die tijd ben je onbeschermd. Je loopt wel wat door bosjes heen, maar je bent onbeschermd in principe. Dus ja, de situatie verschilt. En ja, het verschilt dus ook hoeveel je tegen kunt doen. Shotguns zijn heel belangrijk. Maar het is ook heel belangrijk dat Oekraïne zelf ook, of door de regering of door de vrijwilligersorganisaties, snel opschaalt in het beschikbaar stellen van FPV-drones die ook zo ver kunnen vliegen. En met dezelfde optical fiber drones. Dat ze ook 30, 40 kilometer kunnen vliegen. Zodat zij nou ja, de posities van de Russen kunnen aanvallen waarvan zij die optical fibers laten opstijgen. Dus dat is in heel veel gevallen het beste. Want anders dan blijf je zeg maar ja, je verdedigen tegen de hele zwerm dronen die er steeds aankomt. Dus preventief is meestal de beste oplossing. Maar er moet echt heel snel een slag in worden gemaakt. Want dit gaat echt de verkeerde kant uit op dit moment. Ja, je zou denken, als al die drones van die Russen op een bepaalde plek worden gelanceerd, dan moet dus al die draden door het bos lopen, moeten uiteindelijk bij een plek uitkomen. Hè? Dus dan denk je van ja, Klopt. dat zou je toch op een gegeven moment moeten kunnen gaan zien, tenzij die Russen zich verplaatsen en dan zijn ze Ja, ook zichtbaar. Dus dat is ja, inderdaad dan wel belangrijk dat je dan ook 30, 40 kilometer kan vliegen zonder dat ja, jij gestoord wordt door een jammer. ja, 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 dan kan je er echt wat aan doen. En ja. wat gaan jullie doen op zo'n Ukraine? Ja, wij hebben dus een campagne met ja, die 3 verdedigingsopties. Hè, met het preventief aanvallen. Dus we willen veel drones leveren met grote spoelen. Want ja, het is wel te krijgen. Alleen is gewoon te weinig wordt het verstrekt. Dus het preventief willen we doen. We willen met quadbikes, met trailers willen we leveren. We willen bescherming leveren, een beschermingslaag om pick-ups heen. Dat als je wel wordt aangevallen, dat je overlevingskans wat groter is. En wij kunnen zelf natuurlijk als charity kunnen we niet, of als stichting kunnen we niet shotguns leveren. Dat valt onder wapenwetgeving. Maar wij weten wel zeg maar waar het wordt geleverd. En wij leveren wel de collimators. Dat zijn de red dots op de shotguns. Die zijn ook heel belangrijk, omdat je dan sneller kunt richten. En elke seconde, dat scheelt gewoon. Dus als je sneller je geweer kunt richten om te schieten, nou, die seconde heb je gewoon nodig. Dus dat leveren we. En we leveren ook training. Dat is ook heel belangrijk. Dat op het moment dat je ermee wordt geconfronteerd, dat je weet hoe je moet handelen. Want ook daarin geldt, je hebt maar 1 kans. Dus dat zijn de onderdelen waar wij ons nu op richten. We hebben een grote campagne hebben we lopen. Nou, je doet weer de link, neem ik aan, onder de video. Ik wil ook nog even melden, komende zaterdag is er in de buurt van Leiden hebben we een bijeenkomst, een gezellige bijeenkomst. Mensen
die geïnteresseerd zijn om langs te komen, om eens wat meer over deze problematiek te horen. Dus zaterdagmiddag, neem even contact met me op, dan vertel ik je even hoe en wat. En dan, als je zin hebt, kun je langskomen. Dus dat is ook voor de luisteraars. Ja, oké. Ja, en dan, als jij mij straks die gegevens wil doorgeven, dan zal ik ze in de beschrijving van de video plaatsen. Dus iedereen die daar interesse in heeft. En dat is zaterdag, de hoeveelste is het zaterdag? 28 geloof ik, hè? 20, klopt. Ja. Ja, oké. Dus dan is zaterdag 28 juni in Leiden, 2025, want ik weet niet wanneer je deze video ziet. Dat is ook weer eventjes dat ik het toch maar even zeg. Ja. Maar dan kan je naar Leiden om meer informatie te krijgen. Ik wil je heel hartelijk danken, Sietske, dat je tijd had om dit interview te doen. Ik hoop dat de mensen die kijken, dat die ook zullen zeggen van oké, ik ga daar toch een stukje hulp aan geven en ik doe een bijdrage aan jullie goede doel. En mogelijk dat jij een aantal kijkers zaterdag gaat ontmoeten. Ik hoop dat het druk wordt in Leiden. Dankjewel zover. Goed, oké. Dankjewel. Jo, houdoe.